Ja, laatste keer, hoort, ja. Ja, jongen. Laatste keer, hè? Laatste keer. Ja, man. Ja, mooi. Ja. Geniet ervan, jongens. Ja, kom goed. Ja, dankjewel. De laatste keer. Dankjewel, ja. Bedankt voor alles, hè. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Graag gedaan. Het is mooi geweest. De helft van mijn leven dien. Mooi jammer. Ja. Ik snap het wel. Ja. De thuiswedstrijd in de competitie 2023-2024. En om het compleet te maken is het ook mijn laatste wedstrijd vandaag. Ja, ik ben een keer vregen en ik dacht dat het Riemer weer niet meer vregen. En maar ik eerlijk wel, uit Noorden die wedstrijd, dan doe ik in het kwart, maar ik weet het net meer. Het is al lang geleden. En toen heb ik een keer proefdraaid door het stadion. Met de Wio Bleker, de stem van Heerenveen van toen, weer erbij. En nou, geweldige man, prachtige stem. Maar in het stadion weer heel rustig, want ja, meestal gaan langs jongen wie de scoort had, toch? En ik vreeg van Maaike Dwan op in meneer dat ik denk dat het leuk is. Dus ik hoorde de gas erop, krijg het bij die orenstadions. En toen zei Joopje, maar hier hoort het publiek net van, want die horen het van het garage. Nou ja, ik denk ja oké, dat is voor mij net zo moeilijk. Dit is de manier dat ik het doe. Maar toen hebben we die ouderen even evalueerd en toen vonden we prima dat ik de Dwaanblauw. Dus dat staat van liever even gang. De eerste wedstrijd weer in oktober 1987 in naar de BC. En ben nooit weer voor het West eigenlijk. Hoi, maak eens een mansje. Hoi, oh, dan meer. Oh, staat er geen op, hè? Oh, hier. Nou, wat leuk. Is dat mooi? Wat leuk. Even een foto van mij. Ik zie nog een foto van mij. Judy even dag zitten, hè? Is de gastvrouw van Hulle KVB, hè? Ik vind het heel jammer, dat jou is een heel vredestichter. Heel loyaal, integere man, heel veel liefde en dat hebben we toch wel nodig. Ja, ik hou heel erg van jou. Love you too! Hier zit het zenuwcentrum. Nou, deze man die zorgt dat ik goed te eten ben en te scherm ben en neem alles maar op. Hier neemt altijd plak. Ja, het mooiste plakje van het stadion, hè? Ja, zij is dit en het icoon, dat zit nou naast mij. Ja, Jouke de Vries, de speaker van SCRV. 36 jaar, hoe is dat om aan zijn aanschiet te nemen? Ja, nou dat is best natuurlijk rekkertje dat. Ik moet wel zeggen, sommigen zijn al best emotioneel, nou eigenlijk net. Het rekkert me wel, maar ja, ik heb het zelf betocht om nou afscheid te nemen. En dat is een heel verhaal dat je voortmatten, of wat de reden is dat je eruit matte. Op zijn Fries zijn tijden hebben tijden. En ik ga net alleen voor de club. Als er een keer wat is, dan steen ik van zijn kleer. Spannend. Ja, dit vind ik wel even een, ja. Ik vind het leuk om al van alles te doen, maar om nou bedankt te worden vind ik een beetje lastig. Maar dit heeft ik net in de hand, hè? Dat is Nee, misschien wel... en dat is op zich wel goed, denk ik. Want dat is niet in het goed. Ik zou zeggen, dames en heren, geef hem een applaus. Jouke de Vries, 36 jaar lang was hij te horen hier in het Douwe Lenstra Stadion. En vandaag voor het laatst. Dankjewel. Sorry, wat moet ik? Dan wil hij toch even, hè, de emotie. Ja, maar wel pittig. Ja, ja. Oh, je begint te jongen, is geweldig. Echt geweldig. En dan nu, dames en heren, de opstelling van Sportclub Heerenveen. Nummer 44, Andries Napper. Ja, wat maakt dit nou zo mooi? Nou, ik hoor gewoon van op het podium, misschien hoor ik ook van de belangstelling. Hè? Je moet het ik doen als je het leuk vindt en als je het ontwarmt. Nou, dat doe ik. En ik vind het gewoon, ja, sorry, ik vind het gewoon heel erg leuk. De mooie dingen natuurlijk, naar de Champions League, de beker, geweldig, geweldig. De rijstrijtje naar de Kuip mochten we omroepen, nu zijn eigen team omroepen. Dus dat vind ik gewoon fantastisch.
al jaren samen. Hè? We doen het om en om. Maar nu ga ik het van hem overnemen, ja, compleet. Zwieren taak. Nou, nee. We gaan gewoon verder met wat we mee begonnen zijn. En, Het is wel een vak, hè? Moeilijk vak. ja, het is wel een vak, ja. Het kan ook fout gaan, hè. Ik heb me wel eens vergist. Heb jij ook wel eens vergist? Wat vast. Dat kan ik me nu even niet herinneren. Nee. Nee, weet je, het is gewoon een hele leuke functie. Wat is het meest mis aan Jouke? Nou, zijn enthousiasme, denk ik. Ja? Ja, zijn enthousiasme, de inzet voor de club. En dit soort draaiboekjes. Jouke is van de draaiboekjes, ik ben er wat minder van. Ja, ik bereid alles voor. Ik pak altijd de papieren die ik heb en dan ga ik voor mezelf bijschrijven wat ik wil doen en zo. En, nou, ik vertrouw altijd op de draaiboeken van Jouke. Dus je moest nou echt aan de slag. Ja, je moet nu aan de slag. Ja. Hoi, Rivert. Hey, hoe is het? Goed. Dat is mooi. Ja, ik hoor het mee op. Ja, dat snap ik met zo'n seizoen. Jij gaat weg. Ja. Jouke gaat ook weg. Neem jij Jouke mee? De speaker. Nee, ik neem Jouke niet mee. Jouke gaat zijn eigen koers. Ja. En nee, de wegen scheiden. Dus ik denk dat Jouke weer iets moois gaat doen en ik ook. Ja. Maar heb je altijd genoten van Jouke? Hoor je het als je op het veld staat wel? Jouke heeft een mooie specifieke stadionstem. Dus dat is fijn om te horen, vind ik. En bekend. Dus ik denk dat hij dat heel mooi heeft ingevuld. En nou, natuurlijk wil je afsluiten, denk ik, met een mooi seizoen, met overwinningen en hoge positie. Helaas is dat niet gelukt, maar nou, hij heeft volgens mij heel veel highs en lows en alles daartussen meegemaakt. Ja, en op een gegeven moment houdt het op natuurlijk een keer. Nou, succes ook voor jou. Dankjewel. Ja, we reizen verder en we gaan zien waar we terechtkomen. Nou, Ja, dit wie hem. het zit erop. Ja, en zit nou? erop. Even naar mijn familie. De club koert net een mooie match, hè? Nee, Joert? nou nee, de wedstrijd weer natuurlijk alleen van zachtjes is een draak van de wedstrijd. Ja. Maar het zwarte gat, komt dat nou? Of? Nee, dat komt net. Nee? Nee, ik heb zoveel leuke dingen die ik doe. Een trouwambtenaar. Ik ga een project in Sri Lanka. Ik naar Blue for a Club nog dingen doen. Door vrijwilligerswerk opleppen hier in mijn achtergrond. Sorry. Dus ik ben altijd wel bezet. En dit hier erbij, de gong ik prima. Maar ja, je moet een keer even op een goed moment afschiet nemen. En ik denk dat ik dat goed inschat heb. Ja, mooi toch? Prachtig water erbij. Ja. Jim erbij. Nou, wat wil je nog Nou, meer? wat willen we nog meer, man? Nou, Hè? ik zou zitten, protte succes met de orde dingen. Dank u wel. En bergen en dalen ontmoeten elkaar niet. Mensen wel, dus ons ja.